Goedenavond, zondag 26 september. Welkom bij Omroep Zeeland. Het nieuws in Zeeland op deze zondag. Discotheken en nachtclubs zijn weer open. En dat werd gisteravond in El Toro en Goes flink gevierd. Alleen waar het feest normaal tot 6 uur duurt, gaat de muziek nu al om 12 uur uit. Zeg maar beter iets dan niets en dat we tot 12 uur open mogen, dan doen we dat gewoon. We pakken het beide handen aan en dat is superleuk natuurlijk. Voor veel jongeren was het gisteravond eindelijk tijd voor de disco. Na maanden van thuisfeestjes. Thuis is soms heb je het sfeertje niet echt wat je hier hebt. Nee, ja, hier heb je gewoon echt... heel veel mensen, hartstikke gezellig. Voor eigenaar Rafael heeft corona er flink in gehakt. Ook qua personeel. Want het café- en loungegedeelte is door een tekort nog dicht. Ik hoop dat het op te lossen is, maar het is wel lastig. Zeker ook de GGD, die hebben ook heel veel baantjes gecreëerd voor jongeren natuurlijk, om te testen en alles. Dus ja, en die betalen ook iets beter. Dus ja, het is een lastig verhaal, maar probeer het beste van te maken. Toch blijft hij positief en hoopt hij dat de sluitingstijd snel wordt verlengd. Dat willen ook de jongeren, want wie denkt dat het feest om 12 uur klaar is? Maar daarvoor hebben we nog een afterparty. Ja, dat komt wel klaar. goed, we blijven gewoon doorgaan. Ja. We stoppen niet. Nee. Dat water, nou, dat bevalt mij niet. Je hoopt altijd dat de vervuiling langs je heen gaat, maar nu komt het heel dichtbij, ja. Ik kom hier eigenlijk al van kinds af aan met mijn vader en mijn broers vissen. Toen aten wij de vis nog op, maar nu zou ik het niet meer doen. Als ik die berichten hoor... Zwemmen en vissen bij Perkpolder zitten voor de meeste vaste badgasten niet meer in. Ze zetten hun vraagtekens bij de kwaliteit van het water. De berichten over mogelijke vervuiling van het water met PFAS-stoffen, afkomstig uit het Antwerpse havengebied, zijn niet de aanleiding, maar slechts een bevestiging van hun gevoel. Vroeger was het allemaal mossels en kreukels. Zie je allemaal niet meer. Het is allemaal naar de knop. Ja, het is ongelooflijk, die pladijs, zo'n grote, mooie vis, dat volledig vol kankerplakplekken heeft. Ja. Dat is ongelooflijk, dus dan kun je geen vis hier eten. Nee, ik heb zelfs hier nog wel gewoon uit die aanspoelen die oesters schoon gegeten. Dus dat doe je natuurlijk ook niet meer. Nee. Maar ik hou er een beetje rekening mee. En hoe houdt u er rekening mee? Dat als je gewoon geen water binnenkrijgt en je zwemt alleen, dat het wel meevalt. Ja. En anders echt, als het heel erg zou zijn, dan verwacht ik ook wel een bordje ergens. Of het verantwoord is om te zwemmen in het oostelijk deel van de Westerschelde is nog niet helemaal duidelijk. De provincie wacht hiervoor nog op verder onderzoek en antwoorden van de Vlaamse overheid. En deze week staat er een gesprek gepland tussen de provincie en de verantwoordelijke Vlaamse minister. Deze kleine gong wordt niet gewassen. Nee, het is onderdeel van een nieuw muziekstuk van het Zeeuws Orkest. In het stuk speelt water een belangrijke rol. Het gaat over Zeeland en water. In al zijn facetten het water. Dus een mooie zonsopkomst op het strand tot een heftige storm, een flinke regenbui. En het eindigt weer heel verstild. Omdat het water zowel heel sterk als heel kalm kan zijn. Het concert bestaat alleen uit slagwerkers die meestal achteraan staan. Maar omdat het orkest vanwege corona niet met iedereen tegelijkertijd op het podium kan, is ervoor gekozen om de slagwerkers deze keer in de spotlight te zetten. Het is gewoon heel leuk dat er deze serie aandacht is voor het slagwerk als eigen stuk, als apart onderdeel. Dus dat we nu ook kunnen zien, of dat het publiek kan zien, zoals we hier zo op het podium zien, dat het slagwerk heel omvangrijk is. Dat je ook gewoon een echt muziekstuk met slagwerk neer kan zetten. Dit onderdeel, genaamd Cincta Aqua, is komend weekend te zien in de Zeeuwse Concertzaal in Middelburg. En voor het sportnieuws gaan we natuurlijk naar onze collega's van de sportredactie. Voetbalclub Hoek heeft de eerste overwinning van het seizoen te pakken. De Zeeuws-Vlaamse ploeg won in de derde divisie met 4-0 van VVOG. En daarmee is na 6 wedstrijden de eerste overwinning een feit. We snakten naar een overwinning, ze is er vandaag. Het dak gaat eraf in de kleedkamer. We zijn heel tevreden. Zometeen zie je in Omroep Zeeland Sport een samenvatting van Hoek tegen VVOG. En in de eerste klasse begon Kloetingen het seizoen met een 0-2 overwinning bij SHO. Kloetingen is ambitieus, spreekt dat ook uit. Maar ondanks de zege in de eerste wedstrijd was het spel van de Beverlandse formatie niet echt overtuigend.
Ja, ik denk dat we de kwaliteit hebben om gewoon bovenin mee te draaien en om kampioen te worden. Alleen ja, dan moet het beter dan vandaag. Verder straks in Omroep Zeeland Sport ook aandacht voor korfbal. Swift uit Middelburg in de hoofdklasse tegen Fix. En biljarten in de Eredivisie 3 banden. Dallinga uit Sluiskil tegen Boezema Lochem. Na die mooie zaterdag was er vannacht veel bewolking en landinwaarts viel lokaal wat lichte regen. Maar vanochtend was de zon er weer goed bij en dat beloofde een warme nazomerdag. Dat werd het ook wel met maxima rond de 23 graden, maar er kwam weer meer bewolking. Het werd een beetje dreigend en er kan vanavond dan ook een enkele bui vallen. Vannacht klaart het een beetje op en het is dan droog. Minimumtemperatuur rond 15 graden en een toenemende zuidenwind. Morgen is er een beetje een omslag. De ochtend is opnieuw bewolkt met lokaal wat regen. In de middag passeert een front van west naar oost met een periode met behoorlijk wat buien. Er kan een flinke bui bij zijn met meer dan 5 mm regen en windstoten. Er komt tijdelijk ook windkracht 5 tot 6 te staan. Eind van de middag en morgenavond is het vrijwel droog met brede opklaringen. De maximumtemperatuur is 18 tot 20 graden. Dinsdag is het front voorbij en het is dan droog en helder weer met zon en stapelwolken. Woensdag begint een langere wisselvallige fase. Er komt weer een regenfront met meer wind. Donderdag is het wat droger en daarna zou vrijdag echt regenachtig kunnen gaan worden. Dat was Zeeland Nu. Straks dus nog Omroep Zeeland Sport. Ik wens u alvast een hele fijne zondagavond en heel graag tot morgen bij Zeeland Nu.